De vernijbouw van Tialf kost het 106 miljoen euro. Voor die centen wordt er dan wel een tweede baan bijbouwd, zodat professionele en recreatierieders naast elkaar rijden kunnen. De provincie wil daarvoor 50 miljoen bijdragen. De overhelft moet van de 3 keer merkpartijen komen. De coalitiepartijen in de steden binnen positief voor de planten voor het nieuwe Tialf, maar de oppositiepartijen binnen ook dat de provincie meer yield om Tialf uit Jan wil. In februari stemden de steden nog in met een bijdrage van 20 miljoen euro. Er moet meer ronddenken komen van fruitbm in Friesland om te voorkomen dat ze die gaan. Het gaat dan vooral om oude BM. Loonskipsbeheer Friesland organiseert daarom speciale snoeicursussen, zodat de fruitbm beter onderhouden worden. 26 mensen gaan daarvoor op jong. De rechtbank had Gamechip in Ljouwtveet verklaren. Het faillissement werd verleden week terug het bedrijf zelfs ondervregen. Bij Gamechip worden computerspultjes en animaties ontwikkelen, onder andere de provincie en de gemeente gaan yield in het bedrijf stutsen. Joen vannacht een beroende loft met kans op Rijn. De temperatuur leidt om de 9 graden hinnen. Morgen is nog bewolkt waar en buien. Later op de dijk in het opklaren je mij wat zinnen. Het wordt dan zo'n 11 graden.